Nou, goeie. Wie ben je met wandelen? Nou, rin Hemeli en door Hemeli. Het moet weer. Boetenom. Ja. Ja. Het moet even. Nou ja, zo, het is geen wonder dat het wat schitterig is. Ja. En het is nou mooi waar. En hoe het daar mooi dit misschien verder een keer. Ja. Ja, want je hoort het wel bij. Nou, dat is de bedoeling al. Dat is als je zelf kelder in, dan word je het zelf ook mooi horen. Ja. Je hebt de tiert er ik wel voor? Ja, nou, tijd had ik er wel. Officieel had ik het tijd er wel voor, ja. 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 Officieel, maar. Nou ja, je hebt wat hobby's en zo zijn het dus. Ja? Ja. Wat zijn de hobby's? Nou, ik ben door. Ja, Ja, wat voor dingetjes toch je dan? oude auto's. Maar wat is dan het mooie van die auto's? Nou, het zelf wat opknappen, hè. Dat, ja, dat is een bouwpakket van hier op in. Dus ja, die maai van het begin naar bij wat opbouwen. Ja. Nou, en met passen en meten gaat de tijd versleten. Dan is het al eens allemaal om. Ja, voor hen zei dat ik maar 200 jaar word. Dus dan weet je wel hoe druk ik het heb. Maar die autootjes, kunnen we dat zien? Of wil je dat zien laten? Nou, ja. Nou, hoe je toch bent. En we zijn van hier trouwens. Even tussen. Ja, dat zie ik wel in de gaten, dat ik die auto zeg. Ik denk, oh, nou ben ik zeker aan de beurt. Ja, dat heet dan soms, hè? Ja, nou ja, je was daar altijd nooit, dus dan weet je de resultaten ook wel. Ja. Ik denk, oh, nou maar te mij gaan. Ja, dat is een Fiat. Dat is een Fiat. Ja, En dat- ligt van boven wel wat. Het is nog niks dan? Hè? Nee, laat nou net een motor in. Nee. Daar is maar begonnen, dat zit niet door vroeger. Nou, die boeren hier naar de Ferguson. En die had hier vroeger al een Fiat. En wij zijn de enige die een Fiat hier. Dat weet je wel hoe dat gaat in die jeugd. Ja. Ja, zo'n 16 hier ben. En, ja. Dan vind je dat mooi. Dan vind je dat mooi. Nou ja, dan ben je daarin opgedracht en ik vroeger weer in Haarlem een Fiat dealer. Dus ik ga er nooit nog reden als in Fiat. Dus, Nee, hè? nee. In jouwer is dit dat ding. Nou ja, als bouwpakket. Nou, achterna je dat net wijze matten, maar Nee? nee. Nee, want dit kost het eigenlijk nog wel wat. Dan kan je beter een complete auto gaan wezen. Ja. Hè? Ja. Nou, je tijd voor of je tijd. Ik weet niet dat er... nou, wat doe is best. Maar hoeveel tijd ben je hier met wandelen dan? Nou, dat is hoofdzakelijk medisch. En jongens was even juist, dan ga ik nou weer naar skeren, want die krijgt die motorkap maar opzetten. Want die moet dan ook weer passen, maar de voor en achter en zo het heen. Dus ja, dan ben je dan naar skeren nog. Dan ga je er nou even heen. Ja, zo, ja, dat gaat je thuis, dus ik kan zo erdoor uitstappen. Maar hoeveel tijd denk je dat je nog nederig bent? Nou, daar praxeer ik net over. Nee? Nee. Ja, want ik wil nou zeker wat leven. Ja, toch wel, hè? Ja. Ja. Ja, nou, dat lijkt me beter. Ja. Ik bedoel, zonder bij als je er in de strijd rijdt, dat ding net aankomt. En dan zeg ik, nou, dat het verkeerd door. Dan ga ik naar Dubbelburg. Kan je wel redelijk rijden. Ja. Ja. Maar het komt wel goed. Oh, dat weet ik net. Nee, Nee. tijd van leven, ha, zei het nou.